Cabin crew ready for takeoff. Beste reizigers, welkom aan boord van vlucht KN 700 naar Entebbe Airport, Oeganda. De vliegafstand is 6.632 kilometer en we zullen hier 10 uur en 15 minuten over doen. Het is in Oeganda 1 uur later, dus we arriveren 8 uur lokale tijd. Geniet van je vlucht en dankjewel voor je keuze om met ons te vliegen. Beste reizigers, welkom in Oeganda. We hopen dat u van de vlucht heeft genoten en we wensen u een prettig verblijf. Wauw, we zijn er! En wat geweldig dat je meegekomen bent. Namens World Vision van harte welkom in Oeganda. En ik hoop dat je er zin in hebt, want dit gaat een hele bijzondere avond worden. En helemaal als jij je hebt aangemeld vanavond om gekozen te worden. Ik kan me voorstellen dat je best een beetje zenuwachtig bent. Maar geloof me, het gaat een feestje worden. Ga er maar eens even goed voor zitten. En ik hoop dat je net als wij wat lekkers hebt klaargezet. Wat lekkers te eten en te drinken om het feestje compleet te maken. Hey Danielle, heb je misschien al zin in een blokje kaas? Nou, lekker. Heerlijk. Dames en heren, dit is Danielle Koudijs, mede-ambassadeur van World Vision. En wat gezellig dat we het dus samen mogen presenteren vanavond. Heel gezellig. Heb je een beetje zin in? Ik heb er heel veel zin in. Nou heb jij een beetje voorsprong in mijn idee, want jij bent al eens eerder in Oeganda geweest. Dat klopt. Is er dan één ding wat je echt hebt meegenomen, wat echt indruk heeft gemaakt, waar je nog regelmatig aan moet denken? Ja, wat op mij het meeste indruk heeft gemaakt is de manier waarop de mensen daar leven. Het is daar natuurlijk een hele andere situatie dan hier. Ze hebben veel minder, maar ze zijn zo vol levenslust en vol passie en vol liefde. En ze zijn gewoon volgens mij met wat ze hebben heel erg gelukkig. Dat is in ieder geval wat ik heb gezien. En daar kunnen wij hier nog wel wat van leren. Ja, dat denk ik ook. Zeker in deze tijd. En ik hoop dat dat ook in de filmpjes die we gaan laten zien er echt van af mag spatten. Dat je die levenslust en die kracht ook echt mag ervaren. En dat je ook zelf mag uitdagen. Hey, Danielle die zit er vanavond ook bij om vragen te beantwoorden. Dus we hebben echt een heel... we kunnen echt interactief zijn vanavond. Heb je de live chat al ontdekt? Want dat is het mooie van YouTube. Je kan reageren, je kan vragen stellen. En eigenlijk zou ik zeggen, laten we dat eens even uitproberen. Want als jij nu direct eens even intoetst van waar jij vanavond meekijkt. Wij zitten hier in Amersfoort, maar jij zit misschien wel in Rotterdam. Of in Doetinchem, of in Leeuwarden, of in Nunspeet. Nou ja, waar dan ook, laat het ons even weten. En als je dan de live chat toch ontdekt hebt, dan is dat ook direct een uitnodiging om al je vragen op ons af te vuren. Een aantal vragen kunnen wij misschien zelf beantwoorden en we zullen dat ook zoveel mogelijk doen. Maar we gaan ook contact hebben met Oeganda en ook daar kunnen vragen beantwoord worden. En daarom wil ik eigenlijk direct jullie gaan introduceren aan een belangrijk iemand, namelijk de projectmanager van het project in Oeganda. In Chabikambire, and that's Mr. Charles. Charles, welcome. Thank you very much. Welcome in our broadcast here in the Netherlands. And really, I want to start off with a very Dutch question. What's the weather like over there? Thank you very much. The weather today has been very rainy. It's such a rainy season. The whole environment is very green, and this is very good to the farmers because agriculture is the main activity in the communities of Chabigambiri. So it's such an exciting time for the farmers to be busy.
Wow. So rain is really a good thing now. Very great, and it's very nice. Hey, you know, Charles, that we are in the Netherlands, and I would really like to offer you a Dutch treat. It's called stroopwafel. Would you like to try one? That one is very good. I will try one. That is, I think, the sweetest. Very good. Yeah, it is really sweet. I promise you, we will send this over to you by mail. So in a few days, you will receive it. And I really hope you will enjoy it together with your team. What an exciting moment to share this with the team in Chavigambiri. Great. Stroopwafel. Stroopwafel. Oh. Very good. Maarten, ik krijg een berichtje uit de chat. En dat is dat er in Hasselt, Siegerswoude, Amsterdam, Veenendaal, Alblasserdam, Zoetermeer, Harderwijk, Band, Soest, Leiden en IJsden allemaal mensen meekijken. Wow. Welkom. Superleuk dat jullie meekijken vanavond. Wat geweldig. Nou, van harte welkom. Ja, wat gaan we vanavond doen? We hebben eigenlijk 4 onderdelen in deze uitzending. Natuurlijk gaan we met Charles praten. En we gaan hem vragen stellen over het project. We willen je ook graag meer vertellen over de missie van World Vision. Want ik denk dat wij als ambassadeurs daar vooral ook heel erg enthousiast over zijn. En daarom willen we je daar graag meer over vertellen. We gaan meer vertellen over het project in Chavigambiri, waar het vanavond over gaat. Het gebied in Oeganda. En natuurlijk gaan we je meer vertellen over Chosen. Want uiteindelijk gaat het daarom, en ik kan me voorstellen dat heel veel van jullie daarop zitten te wachten. Maar laten we eerst eens een kijkje gaan nemen in dat gebied, Chavigambiri. Laten we een kijkje nemen bij het kantoor van World Vision. Wat kennis maken en gewoon zien hoe het daar is. Kijk je met ons mee. Hello, greetings friends. My name is Jeremiah Nyaga and I'm the Programs Director for World Vision Uganda. I'm so delighted, honored and privileged on behalf of the children, our staff, the management, our board and the community to welcome you to these maiden virtual visits. We are so excited. Enjoy the work that you have been supporting and the work that you continue to support here in Uganda, and specifically in Chavigambiri where you support us. So welcome again, delighted to really see you. God bless you all. Welcome to Chavigambiri Area Program Offices. Behind me is our offices. I went before the throne. I stand with him complete. Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat. These offices were provided to World Vision as a contribution by the local government in the area. We work together with the local government as we reach out to the communities for social services and development of the children, community and the families. Ja, misschien kijk je vanavond mee, omdat je in de afgelopen 14 dagen elke dag een mailtje van me hebt ontvangen, waarin ik heb verteld over Chosen, verteld over World Vision en je uit heb genodigd om aan te haken. Maar het zou ook zomaar kunnen zijn dat je hier binnenkomt en nog niet zoveel van World Vision weet. En ik wil heel graag de missie van World Vision met je delen. Gewoon omdat die zo krachtig en bijzonder is. Ik ga hem even voorlezen. De missie van World Vision is om de meest kwetsbare kinderen van deze wereld, van alle achtergronden en op de gevaarlijkste plekken in staat te stellen uit armoede op te staan en de vreugde van een veranderd leven te ervaren. Nou, dat is natuurlijk heel erg mooi en heel erg krachtig. En deze organisatie, World Vision, is al meer dan 70 jaar actief. Is actief in meer dan 100 landen.
En dat is bijzonder. Want weet je, als er ergens een ramp gebeurt, dan is World Vision vaak als een van de eerste ter plaatse. World Vision is een van de grootste non-profit organisaties ter wereld. En weet je dat er nog steeds miljoenen kinderen zijn die in armoede leven? Wat betekent dat ze voor minder dan $1,90 per dag moeten rondkomen. Wat is voor jou eigenlijk de kracht van World Vision? Zou je dat in je eigen woorden kunnen zeggen? Ja, dat is wel echt de communitygerichte aanpak. Dus het is niet één kind wat je sponsort, wat echt helemaal goed gaat. Nee, met één kind help je ook 4 andere kinderen. Ze investeren heel erg in die community zelfredzaam te krijgen. Ook toen ik er was in 2020 ook het leren van hoe je met de overheid communiceert over bepaalde dingen. Dus echt het communitygerichte vind ik echt een hele grote kracht. Ja, want als World Vision in een bepaald gebied aan het werk gaat, dan kan het soms echt wel een poosje duren voordat er echt een resultaat te zien is. Want ze gaan eerst met de plaatselijke bevolking praten. Waar is hier nou behoefte aan? Waar gaan we samen aan werken? En dan gaan ze doelen stellen. En die doelen moeten in 10 tot 15 jaar uitgevoerd worden. En het mooie is dat die doelen uitgewerkt worden door de plaatselijke bevolking. Ik kan mezelf nog herinneren, ik was in Indonesië en daar werd een pijplijn aangelegd, een watervoorziening, van bovenuit de bergen. En die was door de plaatselijke bevolking zelf aangelegd. En het mooie daarvan is, als World Vision zich op een gegeven moment terugtrekt uit het gebied en er is iets aan de hand met die waterleiding, kunnen ze hem zelf repareren. Precies, ze weten zelf, want die is van hun, die is niet van de buitenlanders of van... Nee, het is hun waterleiding en dat is de kracht. Ja, en dat World Vision zich na 10 tot 15 jaar terugtrekt, is soms best heftig, maar het geeft mensen ook heel veel verantwoordelijkheid. Nou, het project in Chabicambire, dat is al gestart in 2007. En een van de eerste dingen waar toen aan gewerkt is, dat was de landbouw, het verbeteren van de landbouw. En het mooie is dat na een aantal jaren een aantal doelen al bereikt waren, waardoor ze nieuwe doelen met elkaar konden stellen. En die nieuwe doelen, dat was onderwijs, gezondheidszorg en kinderrecht. So Charles, I want to come back to you, because I just explained to the people that at this moment there are 3 focal points that you are working on, which is education, healthcare, and child rights. Yes. Now, when we talk about child rights, what is it what you're focusing on at this moment? Thank you very much. On child rights, we focus on key issues, which are 3. One is ensuring that the children understand their rights and entitlements, and then the second thing is that they understand their responsibility. But one key thing is that we support children within their communities to access birth certificates, which makes a very big difference in their lives. Especially children use the birth certificates in age of going to school, which is very important in education. But it's also a child protection document which can safeguard the child while in community and in the life as the child grows up. Ja, mooi. Charles vertelt dat de dingen waar ze zich op richten voornamelijk ook is dat kinderen weten wat hun rechten zijn. En dat kinderen een heel belangrijk document gaan krijgen en dat is het geboortecertificaat. Nou, we hadden het er net al over, hè? Het geboortecertificaat die bevestigt eigenlijk dat het kind echt bestaat. En dat het ook in Oeganda rechten heeft, zoals onderwijs, gezondheidszorg. En dat ze daarmee meer body hebben, zeg maar, om te bewegen in hun eigen land. Heel mooi en belangrijk dat dat zo'n speerpunt is. Ja, en in zo'n eenvoudig document, wat dan zo'n groot verschil maakt. Want het is bij ons niet voor te stellen. Wij krijgen dat gewoon bij geboorte. Je wordt hoe noem je dat, aangemeld door je ouders bij de gemeente. En dan word je bijgeschreven in het boekje. Maar dat is niet zo standaard in die landen als Oeganda. Dus het is super mooi dat Charles en zijn team zich echt inzet voor die geboortecertificaten. Ja, en dat dan zoveel impact heeft. Ja. Thank you, Charles. And when we talk about education, what are you focusing on at this moment?
Thank you very much. In education, we focus on key issues. One is supporting children to ensure that they can read. And in that, the investment of World Vision has been in improving the learning environment, where classrooms have been built in the communities of Chabigambire. To currently, it accommodates like 1,430 children are learning in the built classes. 36 houses have been built for teachers, and these teachers are responsible for 1,980 children, but also sanitation for the children, which has been built in schools and which is supporting now the improved sanitation for 2,600 children. And this is very important, especially for the girl child. Where there is good sanitation, the girl child is retained in schools. Wauw. Educatie is op dit moment een belangrijk speerpunt. Er wordt van alles aan gedaan. Er zijn leerkrachten die worden opgeleid. Die zijn verantwoordelijk voor een best een groot aantal kinderen, heb ik gehoord. Bijna 2000. Maar ik ben er geweest in Oeganda op scholen. En het wordt echt ontzettend mooi en met elkaar gedaan. En nou ja, als je het hebt over respect voor de leerkracht, die is er wel. Dus dat is heel mooi om te zien hoe die leerkrachten die band ook aangaan met de kinderen. En dat is ook wat ik Charles hoor zeggen, dat juist die verbinding en die relatie met die kinderen heel erg belangrijk is. Een ander speerpunt is de sanitaire voorzieningen. Meisjes hebben gewoon een andere status eigenlijk bijna in dit soort landen, omdat meisjes vaak meer geld kosten, jongens leveren meer op. Dat is een beetje kort door de bocht, maar dat is wel een beetje hoe het is. En wat Charles zegt is dat er heel erg wordt geïnvesteerd in de sanitaire voorzieningen. Want als die goed zijn, dan kunnen meisjes naar school. Jongens kunnen bij wijze van makkelijker overal naar de wc. Meisjes hebben echt een plek nodig om dat veilig afgeschermd van allerlei mensen te doen. En zeker als ze wat ouder worden en hun menstruatie begint, dan is het belangrijk om dat op een schone plek te kunnen doen. Dus daar zetten ze zich voor in, zodat die meisjes ook goed naar school kunnen gaan en kunnen blijven gaan. Ja. And I also understood that many girls especially are not finishing their education, and you're also investing in that, right? Can you tell me a little bit more about that? Thank you very much. There's lots of investment in ensuring that a girl child is retained in schools, especially when COVID-19 came. 2 years, children in Uganda were not coming to school. Therefore, was a very key aspect which World Vision has invested in to ensure that when the schools were opened, the schools which were built and improved helped the children to come back to school, but also to teach them the skills which can help them recover in schools, but also buying scholastic materials which help them to learn and also help the teachers to provide quality education. Yes. Ja. Charles vertelde dat toen COVID kwam, gingen de scholen natuurlijk dicht. De meisjes zijn in die tijd sowieso minder naar school gegaan, maar de jongens ook. En toen de scholen weer open gingen, hebben ze van alles geprobeerd om de kinderen weer terug te krijgen, maar ook om te investeren in de materialen en in de gebouwen. En ik weet niet precies hoe dat nu is. Misschien wel een goede vraag of het ze gelukt is om de kinderen weer terug te krijgen. Charles, can I ask you a question? Oh yes, please. Yes. Did you manage to get all the children and the girl children back in school after COVID? Yes, Daniela, children return to school. And one of the exciting moments is that the number of children who were in school doubled because there was efforts in mobilizing children and because of the materials which World Vision supported with in providing to the schools, buying scholastic materials for the schools, and also in the community during the COVID period, it helped the children to be excited to return to school, where they are teachers now who can sleep
and stay at schools to receive them, but where there is a good learning environment, which is an investment of World Vision through the support of the sponsors. Even de korte vertaling. Charles die vertelt dat er de kinderen die terug zijn gekomen na de COVID-periode verdubbeld is. Dat het mede dankzij de inzet van World Vision is geweest in materialen voor school, maar ook de faciliteiten voor de leraren. Zodat de leraren in de buurt van de scholen, bij de scholen kunnen wonen en overnachten. Zodat de reisafstand voor hun korter wordt en ze zo op die manier nog meer kunnen investeren in dat onderwijs. En ook in de community zelf is er veel aandacht besteed aan teruggaan naar school. Very nice to hear. It's a very good thing and very joyful to hear that all the children are coming back to school and even more. Very exciting. Danielle, laten we eens kijken of er nog wat vragen binnengekomen zijn. Ja, die zijn er. We have some questions in the chat. Oh, yes? I will name the Dutch question and I'll come back to you. Een vraag is, moet ik net zo lang sponsoren als dat het project duurt? Charles, the question is, do a sponsor needs to sponsor the child the whole project, like the 15 years, or is it possible to do it shorter? The option is majorly on the sponsor. He can choose to take a decision to sponsor for a period of time, but it's such a joy that a sponsor can also sponsor a child for the whole 15 years. Oké, dus het is mogelijk om het korter te doen, maar het is natuurlijk mooi als het zo lang mogelijk tijdens het project is. Thank you. Another question. Als een project wordt gestart en 15 jaar duurt, is er dan in die 15 jaar iemand van World Vision permanent ter plekke? So the question is, if a project starts and it will be 15 years, is there, all those 15 years, is there someone from World Vision at the place, at the project? Oh yes, there is someone from World Vision at the project in order to work and link the sponsors and the families and the children and the community. Because once sponsors support World Vision project, then there is need to ensure that the sponsor who have joined the community of Chabigambire are informed day to day about what is taking place in the community. They see the progress in the families, in the lives of children, and in the community. And such a joy that they walk the journey of development of Chabigambire with the community, but with the staff who informs them about it. Oké, thank you. Er is dus altijd iemand aanwezig in het project waar World Vision aanwezig is. En niet één, maar meerdere mensen werken daaraan mee. En ook om het welzijn en de voortgang te bewaken en mee te werken en de community mee te nemen in het hele proces. Thank you, Charles. En weet je wat ik zo krachtig vind? Nou. Want ik heb zelf een paar World Vision projecten mogen bezoeken. Dat die World Vision medewerkers bijna alle kinderen bij naam kennen. En wat ik ook zo mooi vind, is dat kinderen zijn vaak heel jong als gesponsord worden, maar met de jaren groeien ze op. En dan nemen de oudere kinderen de jongeren weer mee en dragen over wat zij geleerd hebben. En dat is zo ontzettend krachtig. Ja, super betrokken is iedereen. Ja. Ik heb zelf met Charles rondgereisd in Oeganda en Charles weet de weg naar iedereen in dat gebied. Ik zou de weg daar niet kunnen vinden, maar hij weet de weg. I'm telling that you know the way to all the families in Chabigambire. But it's impressive, on your motorcycle to go there everywhere. Yeah, it's exciting and very nice to see. We need to wrap this part up. Yes, we will. Ja, want het is inderdaad tijd om door te gaan naar het volgende deel. Thank you, Charles. En dankjewel, Danielle. Weet je, we gaan door naar het volgende stuk. Ja, want we hebben het er al een beetje over gehad. En Charles heeft al een beetje wat dingen verteld. Maar als zo'n project begint, dan staat het gebied en de plaatselijke bevolking voor grote uitdagingen. Maar hoe bijzonder is het dat als het project voortgaat, dat er doelen bereikt worden. En ik ben eigenlijk heel erg benieuwd in het gebied waar we nu dus
zitten, Chabikambire. En waar we straks ook naar het Chosen feest gaan kijken. Wat concrete doelen zijn die al bereikt zijn. Charles, you have been involved in this project for how many years in Chabikambire? 4 years now. 4 years. And Yes. you already mentioned a few things, but if you can highlight 2 or 3 things that you are really thankful for of some of the goals that were reached, what would you mention? Number 1 is improved agriculture, because the first years of the project, livelihood was key, that the communities can have food to feed the children and have an income. Number 2 is the improved health care in the community, especially for mothers and children. And number 3 is the improved learning environment for the children who have been retained in school and now read and have a future. Ik heb het begin gemist omdat ik met Anthea aan het chatten was. Oh. Misschien kun jij de vertaling doen. Ja, hij vertelt dat hij het meest trots is of het meest dankbaar is allereerst voor de landbouw die beter is geworden. Want ja, dat is natuurlijk de basis. Als mensen te weinig te eten hebben, ja, dan hoef je al nergens aan te beginnen. Het tweede waar hij erg trots op is en dankbaar voor is vooral het onderwijs, dat daar zo ontzettend veel in veranderd is en dat de lessen beter zijn en dat er enorm in geïnvesteerd is. En waar ik eigenlijk ook heel benieuwd naar ben, ja, op een of andere manier intrigeert mij dat toch, dat zijn die geboortecertificaten. Charles, I'm really wondering about those birth certificates because they really open the doors for children to go to school and to have access to the healthcare. How many birth certificates were made over the past few years? Do you have a number? Oh, yes. Over 3,700 children now have birth certificate in Chabikambire. And in this year alone, 600 children have been registered and they will be receiving their birth certificate. This is a very great achievement as these children now have the protection and assurance of the entitlement and the right as children. Right, yes. Ja, Charles vertelt, er zijn al meer dan 3700 geboortecertificaten uitgeschreven. En alleen dit jaar zijn er al 600 geregistreerd en die gaan ook hun geboortecertificaat krijgen. En dat is eigenlijk feest in Oeganda, omdat deze kinderen daardoor hun rechten hebben veiliggesteld. En op die manier een betere bescherming krijgen in het land. We gaan iets bijzonders doen, want we zijn uitgenodigd om een kijkje te nemen op een school in Chabikambire. En iets zegt me dat het wel eens een hele vrolijke boel zou kunnen worden. From the Netherlands. We love you so much. This is the Church of Uganda Primary School, and we are here with a number of children and our teachers. We are so delighted having you online. Thank you so much. Let us give them a paraganja. Let us reorganize the paraganja. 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 We are welcoming our visitors in the Netherlands online. This is one of the schools which is welcoming you on behalf of the other schools. So the dance you are going to see is the dance which is given and which is made to all those people who are visitors, and it is the dance which is welcoming you to Uganda and Chabikambire. So welcome as they dance for you. Thank you very much.
Lekker meegedanst? Je mag weer gaan zitten. Volgens mij wel wat nieuwe danspasjes geleerd, toch? Ja, we kunnen de vloer op. Maar wat een feest. Hey, ik wil het over Chosen gaan hebben. Ja. Want dat is natuurlijk wel heel bijzonder. Heel bijzonder. Ik ben al jaren sponsor. En in de begintijd was het, ja, je koos een foto uit. En dat was het. Maar nu zijn de rollen omgedraaid. Hoe krachtig is dat? En heeft het kind de keuze. Het kind krijgt de regie in handen. En niet wij. Nee. En dat is best even spannend, want ik hoorde dat er ook sponsors zijn die dan denken, ja, word ik eigenlijk wel gekozen? Ja, best een beetje spannend. En aan de andere kant, dit is toch wel eigenlijk de juiste volgorde. Want die kinderen die al zo weinig te kiezen hebben, die krijgen een moment om een keuze te maken die hun leven echt voorgoed positief gaat veranderen. En ze krijgen hoop en ze krijgen perspectief. En ja, ik ben heel erg benieuwd wat het met die kinderen doet. Charles, what is the power of Chosen for you? Great. Chosen is a very experience which empowers children, but it's more exciting for me that it brings new sponsors, but in the form of sponsors being chosen by the children in the community. And once this is seen in the community, that the children participate and they are empowered to choose a friend for the child, for the family, and for the community, for the entire life of a child. And this is a whole historical excitement and in the life of a child. Thank you. Ja. Charles vertelt dat het voor de kinderen echt een heel bijzonder moment is om te mogen kiezen. Kinderen hebben daar niet zoveel te kiezen. En als de community, maar ook de kinderen dan doorkrijgen dat ze een keuze hebben en gaan participeren in dat proces wat ze gaan hebben met die sponsor, voelt het als kiezen voor een vriend voor het leven, die je hele leven met je meedraagt. En ik kan je vertellen, ik ben bij zo'n Chosen feest geweest en ze kiezen ook echt heel bewust. Ze kijken naar de gezichten, naar de kleuren, naar hoe iemand lacht. Kan van alles zijn. En ze kiezen echt heel bewust. En dat geven aan zo'n kind, dat is echt de kracht van Chosen. Ja, het mooie vind ik ook dat je wordt deel van de familie daar. Ja. Dus ja, een bewuste keuze, want vanaf dat moment hoor je erbij. Ja. Hoe bijzonder is dat? Ja, het is heel mooi. Ja. Ja. Charles, how do the children respond when you explain to them that they get to choose? Oh, so many questions arise. Number one, the excitement. Number two, so many questions. Number one, how tall is the sponsor? Is he a big friend? Do they live in very big houses? And does he live in a very big house? Now, my friend, does he have a garden? What crops does he grow? Does he have children? Do they go to school? What is the color of their school uniform? So many questions which are touching and exciting, which really show a parent or a friend welcomed in the family in an exciting aspect. Wow, thank you. Ja. Nou, je hoort het al, Charles vertelt, de kinderen zijn ontzettend enthousiast als ze horen dat ze mogen kiezen. Maar ze krijgen ook een heleboel vragen, net als dat onze kinderen die vragen zouden krijgen hier in Nederland. Over hoe groot is mijn sponsor dan? Woont hij in een groot huis? Hebben ze broertjes en zusjes? Wat voor gewassen groeien er in de tuin? Dat is natuurlijk in hun context dat iedereen hier ook een moestuin heeft of een groot land. Dus dat soort vragen over uniforms, alles waar zij zelf mee te maken hebben in hun eigen community, die vragen willen ze ook stellen aan de sponsors. Hey, misschien een goed moment om nog even te checken of er nog wat vragen zijn. Er zijn zeker wat vragen. Ja. We kunnen er 2 doen. Dus ik ga eens even kijken. Er zijn ook kinderen die meekijken. Dat vind ik wel even leuk om te melden. Charles, there are children watching this broadcast. And they have a few questions for you. Oh, yes. Lynn is asking, Lynn Sophie, she's 9 years old, she's asking, is it possible to visit my sponsored child and his family and to bring presents? Thank you very much, Lynn. And through
World Vision Netherlands and then World Vision Uganda, this can be arranged and it can be done. And when that time comes, when the arrangement has been done, it will be such an exciting moment. But this is done between World Vision Netherlands and then World Vision Uganda, and then the parents have to organize for you and you travel to Uganda. The arrangements can be done but in the two. Yes. Het is dus mogelijk om te gaan, Sophie Lynn. Ik zou met je ouders een mooie vakantie naar Oeganda gaan boeken. En dan met World Vision contact zoeken hoe de ontmoeting daar kan plaatsvinden. Maar dat is zeker een optie om met ze te spelen en ze te ontmoeten. Leuk. Another question from Jeremy. He is 11. Okay. Oh, I'm sorry. The question is from Tess. She's 11. She says, in the movie, I see all the children having short hair, also the girls. In my class, in my school, there are a lot of girls with long hair. She also does have long hair. Is it allowed to have it there, or is there a reason that it's short? Thank you very much. Children have short hair because sometimes it's not very easy to work on the hair in the communities, but that is also the nature of hair. That is how it is tamed. But it's such an exciting that some few girls have long hair, but very few girls always have long hair because they must keep it with hygiene, and that's why it is trimmed and organized in a short form for it to be clean. Yes. Dus Charles vertelt dat het haar kort is omdat het dan beter schoon te houden is. Ze hebben in hun huisjes niet zoals wij een douche waar je makkelijk onder kan staan om je haar te wassen. Dus het lange haar dat wordt heel snel vies. Dus om de hygiëne goed te houden, om de kinderen schoon te houden, wordt het haar heel kort gedaan. Soms hebben kinderen wel langer haar, maar dan kunnen ze het dus ook beter schoon houden. Dat is de reden. Hey, nice. Ik begin echt enthousiast te worden over het Chosen gebeuren. En ik wil daar heel graag naartoe. Dus wat mij betreft, we gaan naar het volgende deel. Ja, ik ben echt super benieuwd naar het Chosen feest. En ik kan me voorstellen, als jij je hebt aangemeld, dat dit ook het moment is waarop je zit te wachten. We gaan zo kijken naar een verslag. Want het Chosen feest vond gisteren plaats. En al die kinderen mochten hun sponsor gaan uitkiezen. En misschien denk je wel, gisteren, waarom? Nou, als we het helemaal hadden uitgezonden, zou deze livestream ongeveer 6 uur of langer gaan duren. Dat leek ons niet zo'n goed idee. Maar hoe geweldig gaat het zijn als jij zo jouw foto in Oeganda aan de lijn ziet hangen? Ik kan me voorstellen dat het best even spannend is. Charles, we're almost gonna see the footage from the Chosen party yesterday. With what feeling did you get up in the morning? Thank you very much. Very early in the morning, it was an exciting moment for me, and it was a motivation when I received the photos of the sponsors who are going to be chosen by the children. It was such an exciting moment because we are receiving more people who join the other team of people who are supporting children, families, and the community of Chabigambiri. So it was such an exciting moment, but we are receiving new members of Chabigambiri community because each sponsor belongs to a family in Chabigambiri community. Thank you. Ja, Charles werd wakker met een exciting gevoel. Dus hij had er heel veel zin in. En de kinderen hebben er ook heel veel zin in. En hij zegt eigenlijk in het kort dat de kinderen niet kunnen wachten om hun nieuwe vrienden en nieuwe familieleden eigenlijk te ontvangen voor Chabigambiri, voor hun community. Dus nou, laten we gaan kijken. Ja, ik kan niet wachten. Laten we gaan kijken. Ik zou zeggen, let's party!
The chosen event in Chabigambire area program begins with the mobilization of children, parents, and the caregivers, and volunteers walk a distance in the community to move and inform the parents that the event is going to take place. This is a celebrated event in the community. Therefore, Jacqueline, one of the community volunteers in the community, is walking to the community to participate in the briefing of the parents. Abantu bange onyo mulingo ngenda kusemerera omuka yange bandeteire omujungu takajaga muka yange ngenda kusemerera n'abaana bange n'enkoko njagisara banange baliye. Hello friends in the Netherlands. This is part of the preparation in the second home. All the children in this community will be choosing the sponsors from this center. It will be a special event in this community and all the parents are preparing with the children. It will be joy on that day. And I know everyone is very happy. Today you are going to be choosing your sponsor, your mujungu. Are you not excited? We are! Yes, so we are going to have a very good day, a very interesting day, because we are going to choose our sponsors. We are going to kukoma our jungu by two. Mushemereire? Ego. Kale mwebale kwija. Thank you so much for coming. Gamba, we love you. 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 Anapiga ugali. Namna hivi. Namna hivi. Namna hivi. Namna hivi. Ndugu kapamba. Ndugu kapamba. Ndugu kapamba. Ndugu kapamba. Ndugu kapamba. Anapiga ugali. Anapiga ugali. Namna hivi. Mukora kantu wako namna hivi. Wewe namna hivi. Kora kantu. Namna hivi. Namna hivi.
abasponsa baitu tumanzigera kubakoma. Bye bye. Bye bye. Nou, wat geweldig om te zien. Ik krijg weer helemaal mooie herinneringen. Het is super leuk om die kinderen zo te zien stralen en zo te zien, nou ja, genieten van wat daar gebeurt. En de reacties in de chat zijn ook mooi. Sylvia zegt, hier schiet je toch vol van. Wat geweldig om dit mee te beleven. En Marco zegt, prachtig. En Esmeralda zegt, ik word hier zo blij van. Ja, wij ook. Het is toch ook fantastisch. Nou, misschien heb je jezelf al voorbij zien komen aan de waslijn. Nou, wees gerust. Iedereen krijgt volgende week te horen wie jou heeft gekozen. Dat moet even verwerkt worden. Dat moet natuurlijk allemaal goed en netjes deze kant op. Dus volgende week weet jij, als jij je hebt opgegeven om gekozen te worden, ja, wie jouw sponsorkind is. Heel bijzonder, hè? Heel bijzonder. Ja. Hey, zijn er nog meer vragen? We hebben nog heel even tijd. Nou, er was net nog een mooie vraag aan Charles. Proberen ze in Oeganda ook om geboortecertificaten te krijgen voor de kinderen die nu geboren worden, zodat het een gewoonte wordt om ze aan te vragen? Misschien een mooi om Charles nog even te vragen. Yeah. Well, Charles, another question for you from somebody here in the Netherlands is, if children are born now, are they getting their birth certificate right away so that that problem is solved also for the future? Thank you very much. Because some children are born in the health facilities in the rural areas, birth certificates require a registration and recording in the government registry, such that a child can have a permanent document. So in some of the rural communities, this cannot be possible, but what is encouraged is that these families are supported, that the registration people go near them in the communities where they have no opportunity of accessing the birth certificates. Thank you. So is it clear that World Vision or the community will help to get them eventually? Definitely, yes. World Vision supports that once these children are registered, then World Vision supports these communities to receive the children to receive their birth certificates in their villages and in their homes. Yes. Mm-hmm. And the other point of the question is it getting common to do it? Like, is the community getting used to asking for the birth certificate, or is there still some work to do to make it normal? World Vision facilitates a community empowerment trainings where parents are trained in guardian parenting, and that one helps in positive parenting. It helps the parents to know what are the key requirements of a child. And the birth certificate is central in all these trainings, that the parents participate in seeking for need, and World Vision supports to ensure that that need is fulfilled through linking them to the government. Dus in het kort wat Charles vertelt is dat in sommige regio's is het niet mogelijk om gelijk een geboortecertificaat te krijgen, maar dan worden ze wel geregistreerd en dan gaat de community samen met World Vision ervoor zorgen dat die geboortecertificaten er toch komen. En het is nog, de gewoontewording is nog in ontwikkeling, maar daarom heeft World Vision ook de community trainingen, zodat ze zelfstandig en zelfredzaam worden gemaakt, ook voor het aanvragen van dit soort belangrijke documenten. Dat goed samengevat, Maarten? Ik ben onder de indruk. Nou, dat doe je fantastisch. Ik heb nog een hele mooie vraag. Het wordt dan wel de laatste. Question. Yes, it's two. Okay, one. The comments are very, very joyful about seeing how the children are getting to choose the sponsor. So that's what I want to give you back. It's very nice and very exciting to see. Some people are in tears. Yeah. Yeah, so thank you for showing. There's one question from someone. What if you don't get chosen as a sponsor? But I believe that there are
as much children that are looking for a sponsor as sponsors are who are there, right? So no one gets left over. The number is always, the children are always more than the sponsors. It's always more than the It's sponsors, such an yeah. exciting moment. Yes. There are enough children for every sponsor. No sponsor goes home without a child, right? Great. Yes. Fijn om te weten. Je wordt altijd gekozen. Je wordt altijd gekozen. Ja. Hey, dankjewel. Het wordt tijd om af te sluiten. We gaan naar het laatste deel. Ja, en dan wil ik toch allereerst iedereen bedanken die zich heeft aangemeld om mee te doen met Chosen. En wij hopen zo dat je vanavond daarin bevestigd bent. Dat je er blij van wordt. Ja, weet je, als ik het filmpje zie, ik krijg zelf ook weer die emotie. En het is gewoon prachtig. Dus dank je wel daarvoor. Charles, we really want to thank you for all the information you gave us. It's really nice to meet you. Before we close this session, is there anything you would like to say? Thank you very much. On behalf of World Vision family in World Vision Uganda, we need to say thank you so much to the sponsors for making it possible to make a difference in the lives of the children, their families, and the community. It's such an exciting moment always to interact with them, and always for the families. The families pray for them and for you as our sponsors. They pray for the children, and your pictures are not only in the homes, but you are considered as a member of the family. So thank you very much for making a difference in the lives of the children and for making the families who had chance to have testimonies. And it is such a joy always to share with you. And we look forward to hearing from you. Take our regards to all the other sponsors and especially the children. We shall share this message back to the families and communities in Charigambire. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Zijn we al klaar? Nou, Nee. ja. Moeten we dit nog vertalen of was het eigenlijk wel heel duidelijk? Het is eigenlijk een heel groot lof aan iedereen die meewerkt als sponsor. En de kinderen daar wil sponsoren. En Charles, bedankt jullie allemaal voor jullie bijdrage. En ook benadrukt hij nogmaals dat je echt een onderdeel wordt van hun familie. Hij zegt, de foto's staan niet alleen in hun huizen, maar je wordt echt onderdeel in het hart van de familie. Dus super mooi om nogmaals te horen. En hoe geweldig dat hij ook zegt dat er gebeden wordt voor de sponsor. Ja, ook dat nog eens. Hè? En hoe bijzonder is dat? Ja. Thank you so much, Charles. And it was really a great privilege. Know that we are praying for you, praying for your team and for all the children. And hopefully we'll meet again in the future. Maybe not online, maybe even in Uganda. Great. We look forward to seeing you, and it's always a joy and our pleasure as well. Vision Uganda to receive you. Have a great evening. Thank you. Great. Thank you too. Hey, en jij ook bedankt, Danielle. Ja, Vond het gezellig? Misschien is het nog wel even goed om te melden dat er 25 september weer een Chosen feestje is. Absoluut. Dus als je nou denkt, vanavond, daar wil ik ook onderdeel van worden, geef je dan zeker voor die tijd op. Het feestje is datmaal in Ethiopië. Dus dan gaan kinderen in Ethiopië een sponsor kiezen. En ik heb gehoord dat we 100 sponsors zoeken. Wauw. Ja, dus daar gaan we voor. Aan de bak met elkaar. Aan de bak. Ja. En misschien denk je, ik vond het zo leuk. Ik wil nog wel een keer aan die waslijn hangen. Dan, 2 keer. Dan mag dat natuurlijk. Ja, hoeveel sponsoren jij dan? Ik heb er nu 2. Oh, geweldig. Ja. Het blijft iets bijzonders om te doen. Hey, en ik wil jullie ook ontzettend bedanken voor alle vragen die jullie gesteld hebben. Want dat maakt het natuurlijk ook heel erg leuk. Is je vraag niet beantwoord? Of het is zo voorbij en je denkt, oh, dat had ik toch nog willen weten. Mail World Vision. info@worldvision.nl. En echt, al je vragen zullen beantwoord worden. We willen je heel erg bedanken dat je vanavond met ons mee bent gereisd. En we hopen dat het een geweldige ervaring was. Vier nog even lekker door. Neem nog lekker een hapje en een drankje. Praat nog even na. En we hopen vooral dat je bevestigd bent in het geweldige werk dat World Vision doet. En jouw keuze om daar onderdeel van te zijn. Bedankt voor het kijken
Namens ons heel graag tot een volgende keer. Tot ziens.